Vandaag zijn we in het prachtige Volendam. En we gaan je allerlei mooie dingen van Volendam laten zien. Maar wat ook nog wel belangrijk is, ik sta heel vaak op camera in deze films. Maar de cameraman Gabe gaan we vandaag ook zien. Want we krijgen hem, denk ik, hopen dat het lukt, in klederdracht straks te zien. Dus ga je mee? Ik ben Jan Smit en ik ben palingroker en dat doe ik al 50 jaar en de 5e generatie van vader op zoon. Ik rook paling sowieso, zeebaars, dorade en zalmmoten, heet gerookt. En alles wat ik rook is alleen voor ons restaurant en voor de winkel waar jullie binnenkwamen. De eerste 3 generaties die rookten haring, want toen was het nog Zuiderzee. En dat noemen ze ook Bokkum. Dat is onze bijnaam geworden. En dat de afsluitdijk kwam, toen verdween de haring, want toen werd het water zoeter na verloop van jaren. En toen kwam er heel veel paling binnen en toen gingen ze paling roken. Paling kwam altijd uit het IJsselmeer en er is nog wel genoeg paling in het IJsselmeer, maar paling uit het IJsselmeer die worden niet bevet. Om te roken moet paling vet zijn. Ja. En dus tegenwoordig, als je paling koopt, 35% komt uit de kwekerij. Dat is gewoon wilde aal, glasaal, die ze vangen bij Spanje, Portugal en Frankrijk. En die worden opgekocht door die kwekerij. In Brabant had je er heel veel. En die gaan in bassins, worden gevoerd, bewegen weinig. En wat hier 10 jaar duurt, duurt in een kwekerij 14 maanden, dan is hij zo groot. Er zijn gelukkig een paar kwekerijen waarvan de smaak ook top is. Alleen die huid is hard. Dus die fileren we allemaal. Paling uit het IJsselmeer, ja, die is nog heel geschikt om te stoven. Want die moet juist niet vet zijn, maar om te roken, dan wordt het echt een droge stok als je ze rookt, snap je? Wij roken met geschaafd vuurhout. Dat komt uit Scandinavië, niet geïmpregneerd hout. Dit heb ik nodig om te zorgen dat het vuur niet te wild gaat, want anders barsten ze, dan ben ik alle vet kwijt. Alle palingen uit Europa en trouwens ook Afrika, die worden geboren in de Sargassozee. Dat is bij de Bermuda-eilanden. Dat is 6000 kilometer hier vandaan. Dat is echt een mysterie, gebeurt op grote dieptes. En dat is eerst een larfje. Dat larfje gaat richting Europa, een jaar onderweg. En als ze Europa bereiken, gaan ze naar zoet water. Na een jaar of 10, als ze deze grootte hebben, dan willen ze weer terug naar die Sargassozee om te paaien. En dan sterven ze. Dus net als zalm, alleen zalm doet andersom. Je wordt in zoetwater geboren, gaat er zout en terug. Eén paling die teruggaat, die zorgt tussen de 1 en 3 miljoen eitjes. Dus ze hoeven niet allemaal terug hoor. Vandaar dat nog paling zat is. Ze zijn natuurlijk al schoongemaakt de dag ervoor. En dan 's morgens vroeg, dan ben ik hier om 5 uur, dan gooi ik ze in een pekel. Ongeveer een half uurtje. En dan gaan ze aan een pen. En dan zorg ik dat ze los van elkaar zitten en dan hang ik ze erin. En als ze klaar zijn, dan moet ik er ook weer in om ze eruit te halen. Dus dan gaat hier niks automatisch. De robot, dat ben ik. Je kan paling met geen enkele vis vergelijken. Ik vind het allerlekkerste wat er bestaat. En zo ziet dus de ideale paling eruit. En die krijg je niet voor elkaar met computers. Dit is echt alles op gevoel. En je moet stapelgek zijn op producten en dat ben ik toevallig. Nou, Listen to my story and you'll see. Jan, we lopen in jouw mooie restaurant nu naar boven. Maar wat vinden wij hier? Hier vind je het Palingsound Museum. Dus alles over de muziek in Volendam. Hoe het is ontstaan. En nou verderop zag ik een foto ook van Willem van Koten, want die speelt wel een belangrijke rol in de naam. In de naam. Ja, Willem die was heel gek op de paling. En hier zie je dat ze paling meenamen. Dit is Bulverwij van Veronica. En iedere keer als ze paling meenamen, dan werd een plaatje gedraaid. Dus ze wisten wel hoe het werkte. En toen zei Joost de Draaier, Willem van Koten, die zei, hier heb je de palingsound.
Dus zo is dat woord ontstaan. Maar de eerste keer dat de Cats op de radio kwamen, toen lag iedereen zijn hamer neer in de bouw. Want dat was echt uniek. Volendam bandje op de radio. Ja. What a crazy life I'm living. Yesterday my girl left town. She'll be Nou, hier zie je ook allemaal prijzen van de BZN. Dat weten ook weinig mensen. Die hebben meer platen verkocht als de Beatles en de Stones. Echt waar? Zie je? Oh, wauw. Op alle lijsten zie je Rolling Stones, Queen, nummer 1, album top 100, nummer 1, top 40 is. Ja. Dat is de meest succesvolle groep. Het gaat gewoon door. Dus Jan Smit, die heeft ook een belangrijke jongen in de muziek, want die heeft de 3J's, Nick en Simon, ook een podium gegeven. Ja, zeker. Dus en dat gaat nu door en met Piet, zijn kleindochter, Mel. Ja, Die is op het ogenblik ook enorm heel mooi. populair, maar dat is een geweldige zangeres. ja, absoluut. Daar is Piet heel trots op. Even in the darkest night, there's no need for crying. Since you've been gone, don't miss you. Ik ben Malou en we zijn bij Foto de Boer in Volendam, waar je foto's kan maken in traditioneel Volendams kostuum. We krijgen echt heel veel toeristen van over de hele wereld. En René Vroger, nou ik kan eigenlijk niet bedenken wie er niet op de foto is geweest, maar er zijn er een hoop geweest. Since you've been gone, you're out of my head. Kunnen wij ook op de foto? Uiteraard, ja, we zullen jullie helpen, geen probleem. Heavens to the heavens, there she goes. With a messy smile and mean pose. She makes my blood as hot as the sun. Heaven to the heavens, I got to run. Like a locomotion. I move locomotion. Woo! Dat klinkt al fantastisch. En je speelde een heel bekend nummer. Peter Koelewijn heb geschreven voor onze band. En dat is al 50 jaar geleden. En ik zag jullie laatst in de krant. Het liedje heeft zelfs Brazilië gehaald. Toevallig kreeg ik van de week nog een klein mailtje van iemand dat heel Brazilië daar in de tijd op danste. Fantastisch. Brazilië, het land van de dans. Ja, daarom. Ja, en dan op dat liedje, dat vond ik echt geweldig. Je komt ook uit een bekende muzikale familie. Ja, dat klopt. Want jouw broer is... Mijn broer is Kees Veerman van de Cats, zanger van de Cats. Je hebt Piet Veerman, die zingt die grote hits. En Kees die zingt prachtige mooie kleinere liedjes. Maar daardoor zijn de Cats wel ook groot geworden door de twee verschillende solo zangers. En ja, ik doe het nog steeds, want ik zit in de Tribute to the Cats band. En daar vertolk ik vaak, zing ik vaak de liedjes van Kees. Want ja, dat is toch wel een beetje de timbre, de stemachtig. Wat toch wel erop lijkt. Daar komen er heel veel muzikanten uit Volendam. Heb jij een verklaring hoe dat nou kan? Hoe kan het dat Volendam zo succesvol muzikaal is? Ja, de ene zegt dat hebben ze op de botter met elkaar hebben ze maken op zitten jutten met zingen op de plecht en noem maar op. Anderen zeggen weer dat het uit de kerk komt, Gregoriaanse samenzang. En dat zou, ja, die samenzang van de diverse beentjes is natuurlijk ook wel frappant. En dat zou natuurlijk ook wel kunnen, dat het meer uit die hoek komt. Om alles over Volendam te weten te komen, gaan we nu het Volendam Museum bezoeken. Want daar gaan ze ons meer vertellen over het moois van Volendam en de historie. Ga je mee? Kun je iets over de historie vertellen? Weet je, wanneer is Volendam ontstaan?
Ik zie de eerste naam in het schotboek, dat is een belastingboek, Ja? zie ik de eerste namen verschijnen in 1462. In 1517 telde Volendam 18 huisjes. 1609 is er weer een telling, dan staan er 28 huisjes in Volendam, dus zo'n 280 mensen. Volendam is katholiek gebleven, dus niet geworden, we zijn het gebleven. En zo'n 90% in deze buurt werd protestant, behalve Volendam. En dat is ook een karaktertrek van de Volendam. Wij doen het namelijk net even anders. Sailing home across the ocean. Dit is een botter. En hier zit 28 ton eikenhout. Zit er op zo'n botter. Zo'n bot kwam op 3500 gulden. Als je nu 28 ton eikenhout bestelt, dan ben je 1,5 miljoen kwijt. De masten, dat zijn naaldbomen. Die groeien in het Zwarte Woud in Duitsland. De Duitsers noemen dit ook Hollanders. Die botters kwamen altijd met verse vis de haven in. En hoe komt dat nou? Als je hier goed kijkt, hier zitten allemaal gaatjes. Hier gaat het water er doorheen. En het komt uit de andere kant er weer uit. Dus je hebt altijd levendige vis, want er zit 6000 liter water in. Het is continu wordt dat vervest. En die zeilen die werden dan getaand, deze is niet getaand. Tanen wil zeggen, dan gaan ze in een taanketel, daar zit conserveermeel in, daar zit eikenschors in. En die Volendammers gooiden daar ook ossenbloed bij. En dan krijgen ze een prachtige rode kleur. Maar dan gingen ze ook 5 jaar langer mee. En de touwen en de netten werden dus ook getaand. Dat werd dat sterker. A cold and rainy night. De Lutine, gebouwd in Toulon. Frans Vergat, een 3-master. Daar heb je hem op een schilderij. Kwam in Engelse handen terecht. De Engelsen hebben hem een beetje verbouwd. En toen kwam er crisis in Hamburg. En toen is dat schip de Lutine vol met goud. Er zaten 195 goudstaven, duizenden goudstukken en 150 zilverstaven aan boord. En toen is dat schip, de Lutine, van Yarmouth naar Hamburg gevaren. Alleen, je moet langs de Waddeneilanden. En als je hier bij die Waddeneilanden kijkt, hier heb je de Vlie. Daar heb je diepteverschillen van 80 centimeter naar 15 meter. Dus dat geeft al enorme krachten. Nou, dat schip kwam in een windkracht van boven de 12, had geen kans en is stuk geslagen. En al dat goud is over die bodem verspreid. En toen gingen ze dat goud erboven halen. En van de 195 goudstaven kwamen er 112 erboven. 83 waren er weg. En er waren 1000 goudstukken weg. Nou, je raadt het al. Er waren 2 Volendammers eroverheen geweest. En die hadden dat goud meegenomen. Vandaar dat er in 1850 hier ook een vissersvloot lag van 258 botters. Dankzij Pieter Salmon en zijn schoonzoon Nicolaas Keuken. Maar mochten ze het goud houden? Want Nou, wat denk je zelf? officieel niet, hè? Officieel niet. Maar Pieter had op een gegeven moment 14 panden op de dijk. Ja, dat weet je genoeg. Ja. Ik zie hier staan, sigarenbandjeshuisje. Wat is dat? Ja, dat is een beetje uit de hand gelopen hobby van een monnik. Een uitgetreden monnik. Hij is na de oorlog, in 1946 is hij gestart hiermee. En toen heeft hij zo'n 7 miljoen sigarenbandjes gepakt. Dat is met recht monnikenwerk. Het is ook echt monnikenwerk. In 1964 is hij overleden en toen is het naar de overkant gegaan, naar de buurman. En die heeft er toen nog 4 miljoen bijgeplakt. In totaal zitten er 265 verschillende merken zitten er in dit mozaïek. En in 1991 is het naar het Volendams Museum gekomen. Mooi Volendam. De tijd springt slordig met je om. Toch blijft de visserschip. We zijn aan het einde van ons bezoek aan het prachtige Volendam. En we hebben weer mooie dingen beleefd. Muziek, paling, vis, prachtig dorp en gaben hebben we gezien in klederdracht. Dat was ook wel uniek. Dus dank voor het kijken en abonneer je op ons kanaal. Zodat je op de hoogte blijft van onze nieuwe filmpjes. Want er komen er echt nog wel meer aan. Tot de volgende keer. Toch zal het